Zoo. Wait a bear. Come on in. Just stoke the fire. Take a seat and get if the you're cold looking battery. For a challenge, you come to don't the like right. to add hunger to them. That's okay. Sure I probably thing. Have to quit it's anyway. Well, quit soon, I mean. I'll show you to your room, right this way. The security in White One is terrible. Shame on this one. So I won't be around long, I'm afraid. Well, me neither. Don't worry about that. You won't be missing that much. Let me know if there's anything else you need. Yeah, sure. Geen probleem. Ja. Ik denk dat ik in ieder geval. Hey, Adamayo. Hey, Duncan. You're someone. Got some good peace. Looking to protect yourself or deal some damage. En hoe is het met jou? Don't forget to check inside the shop if you need anything. Mooi moet vroeg op morgen vandaag. En hoe is het met gij? Ja, ik ben gewoon lekker aan het spelen. Ja. En you know. De Dawnguard quests aan het doen. Is wel lachen. Is wel lachen. It's so bright out here. I don't know how you stand it. Me neither, Serena. Me neither. Oh, you are here too. Mito burrito. Yar. Goed nieuws. We gingen de Dragon Priest artifacts zoeken, waarschijnlijk. Slecht nieuws. Ik weet van eentje maar waar dat is ongeveer. Got some good pieces out here if you're looking to buy. More inside. I don't claim to be the best yes. blacksmith in White World. Alright, let's see what you have. Man's steel is legendary. All I ask is a fair chance. Ik dacht wel, ja. Dus klinkt wel als een
Als een accurate getal. Have you met my father? The finest weapons and armor. Goodbye. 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 Bye. Don't forget to check inside the shop if you need. Ik weet eigenlijk alleen die van Croesus. Want die heb ik heel vaak per ongeluk gevonden, weet je wel. En ik geloof dat Croesus lockpicking geeft en zo. En pickpocket. En ik geloof ook alchemy, maar alchemy gebruik ik niet zoveel op zich. Pas als ik een huis heb, denk ik. Scary woodcutter's axe, getting ready for Halloween. I wish. I wish it wasn't virtual, man. Even kijken, hoe ver is het? Het is niet zo heel ver. Ik ga denk ik wel gewoon proberen met Arvac. Hij doet het wel in de overworld. A nice little trip to the boss battery. Just get any axe and kill someone with it, that makes it instantly scary. And effective. Rorik stands a nice enough little hamlet with a boring posting for a guard. Het klinkt bijna alsof het spel je een hint geeft van the next dragon will appear in Rorikstead. Maar ja, het is niet echt hoe het werkt, dus helaas, denk ik. Well, my battery just dropped to 2%, so I'm going to drop out any minute. Well, before that happens, I'll wish you a good night. And it was fun having you around for this long, actually. You were there. When I died to invaders in Dark Souls, you were there when I killed Terra and was Tony Hawk. God damn it. Red cards. Good night, everybody. Aww. You were even there. When I talked to a dragon. Sounds like I missed a lot. Well, I streamed pretty early. Oh. Calm the fuck down. Damn. Good job, Serena. Good job. Geen autosave. Okay. Dus ik wil wat nieuwe shouts. Hoeveel Dragon Souls heb ik nog? Zero. Dat had ik niet verwacht. Ik dacht dat ik er nog minstens één over had. Nou, we gaan er sowieso eentje krijgen. Oh. Zullen we dat doen? Hij is niet ge-autosaved, dus ik denk niet dat we die giant gaan aanvallen. Hey. Nice.
they level up some wolves. Misschien toch wel. Gewoon voor de lol. Over long. Getting shouts, souls, and dragon's priest mats can be done quite efficiently together, methinks. I also think op dezelfde berg waar Krosis is, is ook een dragon. En daar ga ik nu naartoe. Dus ik krijg zowel een shout en een mask. En ik geloof zelfs ook een staff. Korvanjund. Uit. Ik weet niet waar dit is. Ik weet niet of ik ooit bij Korvanjund ben geweest. Misschien wel voor een quest. Maar. Nou ja, ik krijg bijna geen stamina terug, hè. Sorry, Shirana, I would take you on horseback if I knew how. Welke mask ga je nu fixen? Krosis, want dat is de enige waarvan ik weet wat hij is. Dus die kant op. Ik zie nog geen drakenkoppie. Dat is best nice. Die geeft archery. Echt waar? Of ben je daarmee gekapt? Nee, ik gebruik het nog wel. Het is mijn hoogste stad, geloof ik zelfs. Maar ik moet vinden welke zoveel encounters. En hij is ook nog light armor. Dat is wel heel erg geniaal. Wolfies voor mij. En die ook. Well, ik moet zo 4 uur op, dus ik ga richting bed. Good night. Hey, succes, dude. En ik hoop dat het lukt. Bye, Zies. Later, man, was nog leuk dat je kwam. En ik ga binnenkort nog een 20 subscribers stream ooit nog een keer doen. Dus be on the lookout. Night Gaiden. Zit ik wel goed? Zit ik wel goed is nu de vraag. Het was wel in de buurt van een dwarven structure. Misschien zit ik stiekem wel heel erg dichtbij. En dat kwam er wel heel smooth uit ook. Oh, daar is die.
Nu moet ik er alleen nog komen. Nee, ik zie hem al. Ik hoor daar een beer, dus ik ga daar wel eventjes niet naartoe. Oké, dus als ik het goed heb, is het daar. Nou, dat klopt gelukkig. Misschien moet ik dan toch wel die kant op. Oh. Never mind. Ik wil nog niet met Giants gaan vechten. Ik denk nog niet dat ik dat aan kan. Er zijn nog maar drie en... Er zijn maar drie andere mensen die light zijn en effect zijn niet heel interessant. Oh wel. Maakt niet heel erg uit. Ze zijn niet echt bedoeld als wearables. Het zijn meer quest items, denk ik zelf. Want de total, de final mask, 20% betere prijs is op zich wel lekker hoor. Chicken wing! Oh, daar. Ik ben precies goed gelopen. Wat ik niet had verwacht eigenlijk. I'm sorry, R4. Oh, that was quick. Drain Vitality, Flame Etcher Deck. Whoa. Rustig. Ah man, wat is je probleem? Blood Dragon, maar die zijn toch normaal gesproken niet zo sterk, hè? Nou. Wow. Ik hoop niet dat ik Serana daarmee heb gewerkt, maar... Oef, dat was wel veel damage, geloof ik. Ja, maar ik krijg wel heel veel damage. Ik denk dat ik dood ben. Ik kon het niet eens out-healen. Frost Dragons. Daar heb ik ook nog nooit echt problemen mee gehad. Met Blood Dragons trouwens ook bijna niet, maar... Ik heb hele lage armor nog. Ik hoop alleen niet dat ik heel erg ver terug moet lopen. Dit vind ik wel vervelend.
Ik dacht dat ik wel iets dichter bij het geauto's heeft. God damn. Maar ja, het zal wel maar liggen. Serana. Ik heb full elven en skill helm. Maar mijn armor rating is gewoon 150, dus dat valt heel erg mee voor mijn gevoel. Oh. Oké. Ja, en ik ben nog wel 20, zo'n beetje. En ik heb nog eigenlijk. Ja, waar dit je van? Oh, ja. Ik heb het nog niet zelf gezien eigenlijk. Nou, autosaving, dat is wel mooi.
move faster. The sun is... It's not great for my skin, if you know what I mean. Who's there? Whoa. Oh, die staat nog. Oké, dat is wel mooi. Nu valt hij wel mee. Ook qua damage en zo. Okay. What now? This better not be all the things you just can't be bothered with. It is exactly that. It is actually exactly that. Oh. That's cool. Didn't know that was actually an item. Then boost. My God, even then boost. Maar is het een mannenpoenst? Nee, het is een vrouwpoenst. Keep your eyes open here. Als het goed is, komt hij uit een coffin of zo. Die. Oké, dat is niet helemaal de bedoeling. Oef. Oh, daar gaat hij weer. Moet ik dan toch maar... Oh wow.
No. Ik heb niet echt health shit, hè? Dat heb ik wel. Dat is prima. Nee, Mike, gaan we nog niet doen. Wauw, dat is wel een beetje snel. Wow, ik dacht dat het een headshot was. Helaas. Ik heb allemaal één level voor dingen nodig en zo. Ik heb hem wel al bijna. Oh.
Nice. Hopla Kea. I kinda want this, but Apparel Crosses. Nice. I'm looking for the loot. Sure. Yay. The distraction. What now? This better not be all the things you just can't be bothered. Blah blah blah. Wat? Je gaat melee? Super boonst. Ik ga wel even plassen, trouwens. Weer. Even weer een plaspauze. Want ik blijf maar doordrinken. Wederom. Een paar seconden. Want dat is natuurlijk het beste ding ooit.
dubbel side te vinden eigenlijk. Klinkt ook niet lekker. Hmm. Ik denk dat het hier ook wel gewoon ophoudt. Beter. Je hebt toch even ASMR pauze, man. Dat brengt toch views binnen. Oké, Mike, volgende stap. Maskers, shouts. Enig idee? Even focussen, Rudy. Er is een blood moon gaande. Een blood moon? Ben je Bloodborne aan het spelen? Ja, gewoon zonder mij ook gewoon. Ik kijk er niet eens meer van op. No. Wat dan? Oh, je bent Terraria aan het doen. Ja, Terraria. Oh well. Gold up and worse. Very good keep. We gaan het wel eens een keer met z'n allen spelen. Wat gebeurt er nou? Ik dacht even dat die vos omviel. Ik snapte er al niet wat er zo bijzonder was aan dit paard, maar nu snap ik het wel. Ik kan ermee door de doorstenen heen lopen, blijkbaar. Zoals je net zag. Dus vandaar. Oh, nee, is niet de goede kant.
Fuck off. That needs. Doe rustig, man. Wat nu? Skyrim is toch altijd wel een beetje een rustig spel, hè? Ik vind het, het is wel een leuk spel om te streamen als streamer zelf, maar het lijkt me nou niet echt leuk om te kijken, dus van tijd tot tijd. Wat heb je allemaal gedaan met dit character? Ik ben Thane van Whiterun geworden. Ik ben Thane van Valkreath geworden. Ik heb Sap gedaan. Dawnguard begonnen. En dat was het, denk ik wel een beetje. En ik ben level 24, I guess. Ik weet ook niet waar deze weg naartoe gaat ofzo. Ik hoop naar Iverstead, maar... Gaat het een probleem worden, denk ik. Dat denk ik me nu. Zit ik aan de verkeerde kant van de berg nu? Of is dat de bedoeling? Wacht, deze plek ken ik. Is er niet ergens een Dragon Wall hier ook in de buurt? Wow. Misschien
Oh wacht, dat is gewoon de 7000 steps. Oké. Oh, Serena. Als ik me het goed herinner, was er vroeger een glitch. Met het boek wat ik nu zojuist heb gevonden, Chirmavidium. Of hoe je dat eruit spreekt. Toen was het dat als je een boek wat je nog niet had gelezen, zeg maar zo'n levelboek, zoals deze, als je die stopt in een bookcase van je eigen huis en hem las terwijl hij in je bookcase bleef, terwijl je hem nog eerder niet had gelezen, dan kun je hem elke keer eruit halen, lezen en level up en dan weer terugstoppen, et cetera, et cetera. Dus krijg je dit en dan weer dicht. En dan zou dit level 17 zijn, level 18, et cetera. Maar dan had je dus een bookcase voor nodig van jezelf. Ik weet niet of het ook een specifiek huis moest zijn of zo, maar dat kon je repeaten. En dat is geloof ik wel gefixt inmiddels, maar over het algemeen was het lastig om te krijgen, want je had een boek nodig wat je wel in je inventory had, maar nog niet automatisch had gelezen. Dus. Dus je nou. Ik weet niet of dat met elk boek werkt. Het werkt wel met het boek van de Data Quest. Die werkt nog steeds. Oh, ze hebben nog steeds niet gepatcht, dus. Dat is wel een beetje disappointing, dus. Ik heb hem zelf nog nooit gebruikt, die glitch, maar ik had er wel gehoord en ik dacht van. Wie? Oh jee. Yeah. What is it? Dragons? Shut the fuck up. Dat boek waarbij je Warrior Thieves of Mage moet kiezen en als je stats met 1 omhoog gaan. Oh, dat weet ik niet. What? Mike. No. We're not gonna cheat our way up to the top. Pardon me, my lady. Would you care to sure thing. My loot? It's yours for a day. I'll show you to your room. Right this way. Oh, okay. If you fancy a bit of music, let me know. No, thanks. Let me know. If there's you're hated and feared. Like those eyes you got. The bad hunger to them. Yeah. Oké, even kijken. Ik weet dus niet waar precies, maar er is dus ergens een Dragon Wall bij de marker die ik had geplaatst.
Ik had die Stef niet moeten geven. Oh well. As long as she's having fun. Oh wow, that was snow. The Legion's always looking for strong, capable warriors. If you've got what it takes, our headquarters is in solitude. Serana, damn, I wanted to feast. God damn it, Serana, dude. Loot. Ik denk dat we wel de goede hebben gevonden meteen. Er is wel een kleine kans dat we eerst door een cave daarvoor moeten. Ik weet niet of je daar kan komen door te klimmen wel. Nice. Serana, damn, jij met je stuff. We gaan naar die dragon wall, maar ik geloof niet dat je op die manier kan komen eigenlijk. Maybe Serana can blast me up there. Good job, Sabercat. You will be missed. I mean, I already took out its eye, but... Sure. Oh, we made it. Oh no, why now? Where's the dragon?
Where is it? Oh! I guess... Kill marked for death. Ooh, I really like that one. I like the marked for death one. Dragon. Dragon. What? I am not even in combat anymore. Is it dead? What the hell? I don't get the soul now. He did hear it. What is that? Two things. I'm doing it. I am doing it. Whoa. Come on.
Like, you don't have any money. Stop buying frivolous things. For your own good, Mike. Oh. I mean, that's kind of neat. Yeah, I got it. Did the dragon die? Oh, there were ice wraiths. That's kind of cool, I guess. But where's the dragon? The dragon is dead. It starts burning. Oh no. They're stronger than me. Yeah, so you wasted a lot of that stuff. I mean, sure, that's fine, right? The Crimson Cape Ruin. Oh my god. I can't handle not having potions, man. You know what it sounds like to me? Like you just bought a red cape. Run! It better not leave. Oh man, it's almost like you were there. I wasn't talking about how it went though. Damn it. Come back, you. Is it crashing? What's with this dragon and just leaving? Well. Did I edit? Oof. That's a lot of falling damage. Yay. No ice wraiths. Also no magicka? I guess? Please take my bones. Thank you. I'm still too heavy. What is it? Anything good?
Maybe you could take something I don't really need. Oops. You don't need that. In the deco stuffs. Boom. Nice. Misschien. Misschien wel. I did it. Morale if I marked for death fiction. I like marked for death. Whoa. You're crazy. But, yeah. Wanneer gaan we weer gamen, Mike? Als de tijd rijp is. Als de kaars vet, dan plukken we hem. Is het vlees al rijp? Vraag ik me dan af. Oké, dan is dit voor nu wel even het einde van de stream. Het was weer gezellig. Zeer gezellig zelfs.
maar ik snap me helemaal. Het was weer leuk. We gaan binnenkort de 20 sub partij per direct gaan we die doen. Ik ga nog even kijken of we nog iets leuks daarvoor kunnen doen. Misschien Jackbox, misschien is dat wel leuk. Dat kunnen we met alle kijkers doen. En ja, yeah, Mike, say it with me. Steek er lekker in. Bedankt voor het kijken, mensen.